Bromfietsclub uit Oudebarrel organiseerde voor de 10e keer de puzzelrit voor bromfietsen. Om lid te bijen van de Bromfietsclub uit Oudebarrel was de bromfiets ouderwets als van 1980. Maar voor de puzzelrit mochten ook wat jongere bromfietsen mee. Maar likwijls winnen er nog hele bijzondere exemplaren, lik als deze. Ik ga een DGW uit 1963. Het is een DGW Deluxe. En dat is, daar ben ik net zo vol van maken. Die brommer had ik toen in de tijd gekocht van een neef van mij die moest in het dienst. Hij ziet er fantastisch uit. Ja, het spul mij zuinig op hè. Hij gaat skiën in de winters. Wordt er heel naast jongen en dan komt er naast de centrale verwarming in de garage onder een kleed. In een Aprilia, kolibrie. Je bent al een peer van. Er staat draaien van op kenteken. Hoe het alles had, hoe het apart had. Zundap of krijtelen. De deelnemers kwamen net alleen nog uit Peersens Moddergat, maar ook uit omliggende dorpen. Dit is wel een hele bijzondere wat kleuren onbelangrijk. Ja, het is een eigen smaak zo opzet. Ja, ieder had een eigen smaak. Hè? En als je dat voorbij komt op de marktplaats, dan zie je dat en dan denk je, ja, dat is krijg wat. Wat is nou het doel van een brommerclub? De nostalgie. En dat brengt de mensen bij in het dorp. Bij 23 geleden en ben alle jaren komt er haast het dorp bij. Alleen nog mensen kunnen het dorp mee lid worden. Waarom? Omdat het oors veel te groot wordt en omdat de omreizende dorpen, daar zijn al een heleboel de brommerrieders en ja, daar kunnen alle mensen wel lid worden. Die nemen iedereen in en wij zeggen we willen groep graag lidster houden, want oors wordt het dus te groot. In totaal in de 83 mannen en vrouwen die er wel zin aan hebben om zo'n 20 kilometer op een bromfiets door naar het Friesland te rijden. Het wie net alleen nog een ritje achter elkaar aanrijden, maar onderwijs moest ook verschillende opdrachten dienen worden. En in ieder geval wie biedokken bij nijzielen. En dat wie het eigen smieten, dan wel het eigen vangen. En dat giet je wat beter op als de oor. Verrassend dichtbij. RTV